Ja, nou, dat is een goede vraag. Steense planten, dat zijn planten eigenlijk, ja, exoten, zoals ze kennen. Zo, we hadden nog wel zo de Japanse duizendknoop en dan willen we die liever net ha. Maar in soort, dat zijn de Steense planten misschien ook wel een beetje een exoot. Alleen nog, dat is een soort die het Jerenlien, ik mag wel zeggen een paar 100 jaar lien, binnen tro Richelieu, kasteelheren, Leur van Adel. En die vonden het mooi om plantjes uit het boerderland te hebben. Want Steense planten zijn van oorsprong eigenlijk planten die in de bergen vaak komen van Europa, Zuid-Europa, Midden-Europa, maar ook uit Turkije. En nou ja, koninklijke hoezen die hier vaak uitwisseling, maar adellijke geslacht nek. Dus ze hier wel contact onderling. En toen hadden ze dus, want Steense planten binnen meer ballen en knallen en soms wat wortelstokjes. Die hadden ze dus meenam uit Oorland. Die hadden ze op haar eigen terrein uitplanten. En het is zo van, die tuin die ze hier, die waren heel kalkrijk. Want hun tuin ben meestal ook ophegen. Daar had een gracht omheen zitten. Dat is er opsmieten en zo. En doordat er een prettig kalk in de grond zit, kon die planten daar goed gedijen. En in het begin, ja, dan proberen ze dat wat mooi binnen de perken te houden en een beetje baltjes splitsen en weer uitzetten. Maar uiteindelijk ben die planten verwilderen. En ja, ze hebben eigenlijk geen tijd meer of er zin om die planten zo mooi te beheren. Dus ze hadden die planten verwilderen laten. En nu is het nog steeds zo van op die oude terrein, waar dus een prettig kalk in de grond zit, en het is ook vaak op klaaigroen, dan gedijen die planten, die ben verwilderen, maar die zitten er soms al tiental, misschien wel meer dan 100 jaar. Ja, nou is dat dus de Steense Flora Monitor. Wat is het idee daarachter? Nou, het is zo, de Skiersteens had natuurlijk een Steense tuin, maar er binnen volle meer tuin om jou jaren. Bijvoorbeeld Philippus Ven in Kalm neem ik eventjes, maar er binnen volle meer. En het is, door verneemt gewoon dat er steeds meer mensen die hebben belangstelling voor die planten. En nu is met de Steense Monitor is het zo mooi, nu kun je aan de hand van die monitor kun je zien welke bloemkes bloeien waar op welk plak. Dus als een zeder wordt van, nou bloeien er al bonte krokussen, ik zeg maar wat, dan just op een monitor en dan kun je gewoon zien van, bloeit er in Kolm, bloeit er in Van Waarden en dan kist er dus heen. Dan kist hij een beetje op jij, zeg maar. Nou denk ik dat de bekendste Steense planten zijn volgens mij de sneeuwklokjes. Dat is eigenlijk een soort Steense planten, die komt heel vaak voor, maar ja. Die sneeuwklok die bij de steen staat, is dat nou een orde dan dat ik bijvoorbeeld in de tuin vind? Nou, dat is wel heel grappig dat het zei, want er zijn zo'n soort Steense planten, maar ook zo'n soort sneeuwklokjes. En bij de Skiersteens hebben we alleen nog al 3 soorten. Maar zo, er binnen bepaalde soorten, neem de krokers en de sneeuwklokjes, die zijn natuurlijk heel bot cultiveren. Die zijn oorlijk keep. Dus mensen die kennen die baltjes gewoon bij een tuinzaak in zijn keepje en nou eigenlijk uitplantje. Maar zo, het unieke van Steense planten is dat ze verwilderen binnen en dat ze historisch al boom binnen onder dat plak. En dat ze er misschien al 100, 150 jaar zitten. Ja, want hoeveel soorten planten binnen nou eigenlijk alleen nog al, dus hij is 3 soorten sneeuwklokjes bij de Skiersteens. Maar hoeveel soorten in totaal staan er bijvoorbeeld in de Skiersteens? En hoe lange periode kan ze beschermen? Nou, het is wel eens zo best. Op 2 januari, ze leiden nog sneeuw, zeggen we de eerste eiterblomkes, de winteraconities, boven de grond komen. Dus nog haast op begin januari. Maar de Skiersteens is eigenlijk zo'n hele unieke tuin. Het is een lietse tuin, maar echt uniek, want het is geen tuin op een klaaigroen. Het is zandgroen. En we hadden er eigenlijk een hele prettige soorten. Dan kun je zeggen van ja, ze doen het misschien net al je lieke geweldig. Het is net overal samenzaal. Maar we hebben wel een prettige soorten en die ben ik heel lang in bloei. En buis is het onmaaien daar. Haast juni, dan kun je nog steeds de planten zien. Dus krap gewoon een jaar hier, zo ze kennen. En had de klimaatverandering invloed op deze planten? Dat is een nieuwsgierige vraag. Dat vreeg bij ons wel eens aan. Want wie had juist reden met de tuin was bij de Skiersteens. En dan zeiden van, hey, de boerenkrokus, de winteraconiet. We sjoggen minder als oren. Maar het kan nooit hier weer heel oors wezen. Er zijn zoveel invloeden. Er is een prutte waterval. Het had met de kjeld te maken. En misschien is het nog wel even leuk om te vertellen. Ik hier niet eens over kalkrijke groen. We strooien elke jaar kalk. En dan in de vorm van schelpengrit strooien we over het gas heen om die groen maar te verrijken. En als we een hele droge simmerhoorn hebben, dan ben we wel eens bang. Want ja, die baltjes die zitten aardig aan de oppervlakte.
van zou het wel goed komen. Maar nota komt het altijd niet goed. Maar het is wel zo, een steense plant die verwildert, maar je moet er wel als tuinploeg echt wel wat aan doen. Je moet er wel onder condities werken. Ja, want hoe groot is de tuinploeg van Fjorden? Die bestaat uit 6 man. 6 man. En dan ben je hem, En vrouwen dus, hè? Ja. En dan ben je hem dus in bepaalde periodes er ook met waanden? Ja. Zo, nu begint het seizoen weer een beetje, dus we gaan juist even een paar tokjes oprommen. Zo, want ja, door de storm komt er wel eens wat naar beneden. En ja, als juist dat er wat leidt, dan gisteren even heen of zo. Maar als het in het heekseizoen, dan ben we er haast elke week. En oors om 14 dagen. En voor de monitor, zo, die begint nog dag een week. Geven we erheen, we inventariseren wat er bloeit. Dat jouw we on, dat jouw we trouw aan de monitor. En dan kist de week daarop, dat weekend, kun je zien van, nou, wat heeft er in bloei? En dan leveren we een mooie foto erbij en zo. Ja, want dat ik het kaartje zeg op de website, is een heel groot gebied. Want ik zeg, dit bij de Steense Flora Monitor ontsluiten ben in Oost-Duitsland, in Oost-Friesland. In Noorden zelfs. Ja, daar ben een paar. Want ik had het ook even nagezocht. Ik moet zeggen, de site is nog net vol slime. Want ze ben ik dwanden om met de trein worden. Stania staat er bij te beloeken. Epen staat er komt er nog bij in Niest-Brechten. Maar er binnen 4 tuinen uit Greens. Vrijlemaborg in Slochteren. Ennemaborg in Midbolda. Doemnistoen in Pieterburen. En Menkemaborg in Uithuizen. En dan is er ook nog, of er zijn er ook nog 2 plakken uit Duitsland. Er gaan meer west, maar er zijn nog 2 plakken. Onder oren leer. Dat is Kretwoer de Grens. Ja, klopt. En binnen die tuin, die het aansluiten binnen, alweer te bezien. Ja, in principe wel. Alleen er ben ik particuliere tuin. Als ik nou even Philippus van Kolm neem, dat is de notaristuin. En die is wel opgezet dat die het niet, maar ja, het is wel privé-eigendom. Dus ik is er maar net even naar binnen daarin.